Voor mensen die te maken hebben met een verlamming bestaan er vele soorten hulpmiddelen voor omgevingsbediening en communicatie. Voorbeelden hiervan zijn een letterkaart, een aangepast toetsenbord of een spraakcomputer die bediend kan worden met een knop, touchscreen of met oogbesturing. Deze manieren om een hulpmiddel aan te sturen zijn vooral nuttig als iemand nog één of meerdere spieren van het lichaam goed kan gebruiken. In een gezond persoon worden de spieren aangestuurd door de motorgebieden in de hersenen. De elektrische signalen uit de hersenen worden naar de spieren in bijvoorbeeld de arm gestuurd via zenuwbanen in het ruggenmerg. Als het signaal bij de spieren is aangekomen, trekken deze zich samen, waardoor er beweging ontstaat. Mensen die door hersenziekten volledig verlamd zijn en hun spieren niet meer kunnen bewegen, zijn vaak nog wel goed in staat de elektrische signalen in de motorgebieden aan te maken. Dit kan door te denken aan een handbeweging of door woorden in gedachten uit te spreken. In het UMC Utrecht testen we een systeem dat deze hersensignalen kan uitlezen. Het zogenaamde intercomsysteem kan de uitgelezen hersensignalen vervolgens gebruiken om een computer aan te sturen. Het intercomsysteem bestaat uit verschillende onderdelen, waarvan een deel in het lichaam zit en een deel buiten het lichaam. De delen in het lichaam worden tijdens een operatie aangebracht. Bovenop de hersenen liggen 4 matjes met meetelektroden die de hersensignalen opvangen. Vanaf de meetelektroden gaan dunne snoertjes naar een versterker/zender die op de schedel ligt en onder de huid. De meetelektroden, de versterker/zender en de draden die hen verbinden zijn van buitenaf niet zichtbaar. De onderhuidse versterker/zender bevat een magneet die ervoor zorgt dat een zogenaamde hoofdunit op de hoofdhuid gelegd kan worden en op zijn plaats blijft liggen. Deze hoofdunit kan gemakkelijk van het hoofd afgehaald worden, bijvoorbeeld als uw haren gewassen worden. De hoofdunit wordt via een adapter verbonden met een computer. Deze computer vertaalt uiteindelijk de hersensignalen naar bijvoorbeeld 1 of meerdere commando's waarmee communicatiesoftware kan worden bediend en woorden en zinnen worden opgesteld en uitgesproken. Op deze manier worden hersensignalen gebruikt om te communiceren. We hebben veel vooronderzoek verricht naar het gebruik van hersensignalen als aansturing van communicatiehulpmiddelen. In een eerdere studie hebben we bijvoorbeeld laten zien dat mensen met een ernstige verlamming zelfstandig, thuis, een soortgelijk systeem gebruikten om met een zogenaamde hersenklik, een soort van muisklik, woorden en zinnen te spellen. Nu willen we de komende jaren samen met 1 deelnemer met verlamming en communicatieproblemen onderzoeken of met behulp van het intercomsysteem mogelijk is om sneller en efficiënter te communiceren via de hersensignalen.